Uit het natuurmuseum in Rotterdam zijn de twee horens van een neushoornkop gestolen. Inbrekers drongen gisteren aan het eind van de avond het museum binnen, sloegen de kop van de muur en namen de kostbare horens mee. In de traditionele Chinese geneeskunst gelden ze in gemalen toestand als krachtig medicijn. De dieven richten verder weinig schade aan in het museum. In een leegstaande timmerfabriek in Streefkerk heeft de afgelopen nacht een felle brand gewoed. De brand ontstond volgens de politie rond 2 uur door een nog onbekende oorzaak. De brandweer rukte met veel materieel uit om de brand onder controle te krijgen. Dat lukte kort na 3 uur 's nachts. Er is een onbekende hoeveelheid asbest vrijgekomen. Voor zover bekend is er bij de brand niemand gewond geraakt. De RET en Qbuz willen in de Rotterdamse regio in het busvervoer samenwerken. De bedrijven hopen onder de naam RET Bus het busvervoer ook vanaf 2012 te mogen doen. Met de samenwerking hopen de busmaatschappijen de strijd om de markt in de Rotterdamse regio te winnen. Binnenkort kunnen alle bedrijven hun plannen indienen om het busvervoer in een groot gedeelte van de stadsregio Rotterdam te mogen doen voor de periode 2012 tot 2019. Het is vandaag wisselend bewolkt met verspreid over de regio enkele buien. Met een middagtemperatuur van 18 graden is het koel. Er staat een matige westen tot zuidwestenwind.